Goedendag beste kijker, beste luisteraar. Goedendag opnieuw voor de mensen die gisteren en eergisteren al geluisterd hebben. Ik vertelde jullie toen over het leven van Edgar Allan Poe. Over hoe hij in zijn jonge leven geconfronteerd werd met heel veel verlies. Hoe hij zijn vader reeds verloor op heel, heel, heel jonge leeftijd. Spoorloos verdwenen. Hoe hij dan geconfronteerd werd. Met het monster van de rode dood, een vreselijke ziekte. Die eerst zijn moeder weghaalde. Die veel later ook zijn broer kwam halen. En die uiteindelijk ook zijn geliefde, zijn vrouw, zijn muze, zijn alles, zijn Virginia kwam halen. Het werd Edgar Allan Poe te veel. Het werd hem veel te veel. De lokroep van de drank, de lokroep van het gokken, alles, alles was daar. Maar gelukkig was er ook nog de pen, de pen die hem overeind hield. Ik vertelde hoe hij het verhaal schreef, het masker van de rode dood, dat verhaal heb ik jullie gisteren verteld. Wat ik er nu bij moet vertellen is, dat bleek dat dit niet genoeg was. Edgar Allan Poe was nog niet opnieuw overeind. Zijn gevoelens waren niet verwerkt. Edgar Allan Poe wankelde nog steeds. Hij moest, hij moest met zijn gevoelens nog een andere kant uit. Of het zou slecht aflopen. Dat zag iedereen, maar dat voelde hij zelf ook diep van binnen. Er moest, er moest iets gebeuren. En dat weet je wat? De poëzie. Ik schrijf voor haar, voor mijn Virginia, het mooiste wat ik in me heb. Ik schrijf voor haar het mooiste gedicht. Van dat gedicht gaf hij zijn Virginia wel een andere naam. Hij noemde haar Annabel, Annabel Lee. It was many, and many years ago. In this kingdom by the sea, that the maiden there lived, whom you may know by the name of Annabel Lee. And this maiden, she lived with no other thought than to love and be loved by me. I was a child, and she was a child in this kingdom by the sea. And we loved with a love that was more than love, I and my Annabel Lee. With love that the winged seraphs of heaven covered her and me. And this, this was the reason that long ago, in this kingdom by the sea, a wind blew out of a cloud, chilling. My beautiful Annabel Lee, so that her high-born kinsmen came and bore her away from me to shut her up in her sepulchre in this kingdom by the sea. The angels, not half so happy in heaven, went envying her and me. That was the reason, as all men know in this kingdom by the sea, that the wind came out of a cloud by night, chilling and killing my beautiful Annabel Lee. But our love, it was stronger by far than the love of those who were older than we of many far wiser than we. so neither the angels from heaven above, nor the demons down under the sea, can ever dissever my soul from the soul of the beautiful annabel lee. for the moon never beams without bringing me dreams of the beautiful Annabel Lee. And the stars never rise, but I feel the bright eyes of the beautiful Annabel Lee. And so, all the night tide, I lie down by the side of my darling, my darling, my bride and my bride. In her sepulcher, there by the sea. In her tomb, by the sounding sea. Annabel Lee. Dit was het gedicht. Dit was het gedicht waarmee Edgar Allan Poe zijn gevoelens zou proberen te verwerken. En het scheen te helpen. Edgar Allan Poe krabbelde weer overeind. Edgar Allan Poe begon weer te schrijven, begon weer meer gedichten te maken. Edgar Allan Poe haalde ook weer prijzen binnen. Maar dan, dan kwamen de geruchten. De geruchten dat hij plagiaat zou plegen. De geruchten dat hij zot aan het worden was. De geruchten dat hij niet meer wist wat hij deed. De geruchten dat hij niet meer wist wat hij zei. De geruchten dat hij weer aan de drank was. De geruchten dat hij weer aan het gokken was. De geruchten dat hij krankzinnig zou worden. De geruchten dat hij zot werd. Edgar Ellenboe, hij hoorde het allemaal. En hij, hij begon ook te twijfelen aan zichzelf. Is het waar, dacht hij. Is het waar? Ben ik werkelijk krankzinnig aan het worden? Ben ik werkelijk zot aan het worden? Dat kan toch niet? Maar hij voelde ook aan zichzelf dat hij nog altijd niet stevig in zijn schoenen stond, dat hij wankelde. Hij zag ook zelf dat hij meer begon te drinken, dat hij meer begon te gokken. Was het waar? Was hij zot aan het worden? Nee, nee natuurlijk niet. Ik ben niet krankzinnig, dacht hij. Ik ben niet zot. En dat. Dat werd dan weer het thema van een aantal van zijn volgende verhalen. En één van die verhalen, rond dat thema, één van die verhalen, ga ik jullie morgen vertellen: Het verraderlijke hart. Tot morgen.